Ondanks een gerezen intern conflict binnen de vakbond van de Surinaamse waterleidingmaatschappij, SWM, slaagt het bedrijf er toch in om op landelijk niveau de watervoorziening te garanderen. SWM probeert zoveel als mogelijk lekkages die door onvoorzichtig menselijk handelen zijn ontstaan, spoedig te verhelpen. Clifton Linga, chef binnenlandse operaties en hoofd van de technische dienst bij SWM, zegt dat er in de afgelopen periode bijvoorbeeld een lekkage aan de Keizerstraat is verholpen. Er is een storing binnengekomen, namelijk aan de Keizerstraat voor Kirpalani, dat er een buisbreuk daar is. En de directeur heeft een beroep gedaan op Team Binnenland om te kijken hoe we dat probleem gaan oplossen. Daar dus we zijn er naartoe gegaan. En we hebben man en macht gewerkt om de buis te herstellen. En de buisbreuk komt door werkzaamheden van Kirpalani die daar zijn verricht. En we hebben behoorlijk veel water kwijtgeraakt. En het heeft waterleiding behoorlijk veel gekost. Je zou zich afvragen, Team Binnenland. Ik moest eigenlijk in het binnenland werken, maar wij, overal waar er calamiteiten zijn, landelijk. En de directeur doet een beroep op ons, doen we alles op alles om dan onze medewerker te verlenen. Omdat wij zelf een bepaalde verantwoordelijkheid dragen als medewerkers van de Surinaamse waterleidingmaatschappij. En dat is meer om ieder te voorzien van gezond en betrouwbaar drinkwater. En meer nog, de Development Goals zegt het heel duidelijk dat ieder toegang moet krijgen tot gezond drinkwater. Dus je moet alles op alles doen dat de mensen voorzien worden van drinkwater. Dus eigenlijk, je kijkt niet in eerste instantie wat het je gaat kosten, waar je als afdeling op moet focussen. Maar wanneer het komt op calamiteiten, zijn we altijd ready. Linga geeft aan dat het team binnenland niet specifiek in het binnenland werkt, maar overal van waar er storingen binnenkomen. Het groter doel is volgens Linga het garanderen van de watervoorziening voor de gemeenschap. Er zijn op meerdere locaties storingen binnengekomen, zoals ook van Mahonilaan en Toetunnelaan. Je hebt ook vanuit de Uwerestraat, daar zijn ook asbestbuizen, maar je hebt ook heel veel kabels van IBS, hoogspanningskabel, laagspanningskabel die daar lopen. Dus het vergt heel wat voorbereidingen. We zijn nu bezig de tekeningen te bestuderen en uiteindelijk gaan we dan organiseren. Afstemmen met de politie, afstemmen met IBS, Telesuur en alle andere actoren. Vooral voor ons we starten met de werkzaamheden en daar geloven we dat we die lekkages gaan opheffen ook binnen zeer korte tijd.